Een flinke lepel hummus. Lekker. Misschien heb je er wel eens van gehoord, maar misschien ook niet. Dit sausje is gemaakt van kikkererwten. Ja, hoe maak je nou van dit soort erwten zo'n lekker sausje? In deze fabriek hebben ze een hele lading aan kikkererwten. En ze groeien onder andere in India, Australië en Canada. En al die kikkererwten die worden als eerste heel zorgvuldig bekeken. Als er nou bijvoorbeeld nog steentjes of stakjes in zitten, dan worden die er hier uitgehaald. Oeh, wat een werk. Kijk, die zijn allemaal goed. Ah, die kikkererwten die zijn nu nog keihard. Als je deze fijn zou stampen, ja, dan zou het een soort gruis worden. En dat wil je niet, want je wil een mooi papje. Dus ze moeten eerst in bad. Want in dit bad worden ze niet alleen lekker schoon, ze nemen ook water op. En daardoor worden ze groter en zachter en zijn ze dus makkelijker te verwerken. Zo, nou, dekentje erover en dan kunnen ze de hele nacht lekker slapen. Wakker worden! Genoeg gewadderd! Koken met Jan! Wie kijkt, wat een enorm ding! Het is een kookpan. Ze hebben nu ook gekookt en ze zijn bijna gaar. Dus in principe kan je hier nu een pakje van kneden. Goed, hummus bestaat dus uit kikkererwten. Maar om het extra smaak te geven zit er ook citroensap in, zout, peper, knoflook en tahina. Dat is een pasta gemaakt van gemalen sesamzaadjes. En dat maakt de hummus extra lekker. Maar er gaat ook nog water bij en ze hebben hier een vaatje olie staan. En daarachter zitten een paar hele grote messen die alles tot pulp snijden. En na 10 minuten hebben we onze hummus. Oh, super lekker. Ja, en zo simpel eigenlijk. Ja, hij is nog niet helemaal klaar. Hij moet nog worden verpakt. Gaan ze door naar de volgende ruimte. En hier is het een stukje kouder. Ja, logisch ook, want dit is gewoon één grote koelkast. De bakjes die worden in een doosje gedaan. Een stickertje erop. En weer een lading geplette kikkererwten die naar de winkel komen.